Ik zit hier met Mandy van Mandy's Spiritual Cards. En we vinden het heel leuk om samen te gaan werken aan een aantal podcasts. En dan zeggen tussen de 10 à 15 minuten. Over allerlei onderwerpen die wij zelf leuk vinden, waar we zelf over kunnen praten. Maar ook dat we dachten, nou misschien weten jullie nog wel iets. En daar is inderdaad wel wat uitgekomen, want ik zag dus dat Vera, ze heeft dan onder naam Jack geschreven, maar het gaat om Vera. Zij had een hele leuke vraag, want zij wilde eigenlijk weten van, als ik nou na afloop een reading heb gedaan voor een klant, hoe kan ik dan weer dat ik weer tot rust kan komen? En toen dacht ik, nou, daar kan ik wel wat mee en Mandy die kan daar ook wat mee. Dus wil ik het eigenlijk aan Mandy vragen van hoe doe jij dat, zeg maar? Hoe ga jij na afloop? Of misschien doe je het al eerder? Dat je voor? Dat je ik doe me van tevoren altijd ook wel meestal wel gronden en aarde. Ik doe ook, zeg maar, daarna zo de masseren en ik visualiseer me ook vaker een bubbel om me heen. Dus dat ik ook nog, zeg maar, een soort beschaming doe, maar met het gronden en het aarde. Ik ga dan eigenlijk heel bewust dat ik mijn voeten gewoon voel op de grond. Ik visualiseer me, zeg maar, wortels en dat de energie, zeg maar, in en uit gaat. Dus dat wat ik niet meer nodig heb, dat weg kan stromen. En dat probeer ik van tevoren altijd. Ook mijn benen altijd even afstrijken. Ja, wil jij uitleggen wat jij bedoelt? Want ik weet het wel, maar er zullen menig mensen zijn die het niet kennen. Wat je bedoelt met wortels en aarde. En hoe doe je dat? Ik doe dat, zeg maar, eigenlijk, ik visualiseer, ik ben me dan heel bewust van mijn lichaam, het bewust voelen dat je de aarde, zeg maar, onder je voeten voelt. En vanuit mijn stuitchakra, zeg maar, mijn stuitje, daar visualiseer ik eigenlijk een staart. Dat die, zeg maar, de grond ingaat. Ja. En dat is eigenlijk die wortels onder je voeten, wat je, zeg maar, gaat visualiseren. En dat staartje, daar gaat je energie, zeg maar, doorheen. Ja, en dat is eigenlijk met de aarde. Ja, het is wat Mandy bedoelt is, en wat ik zelf ook doe, dat is een soort, je visualiseer je dat je een boom bent, een eik of zo'n oude eik, ik zeg maar wat. En dan doe je je ogen dicht en dan denk je van, oké, ik heb wortels, die gaan via mijn stuitje in de grond. Die gaan via mijn voetzolen in de grond. En die worden steeds breder, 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 breder. Maar je gaat ook steeds meer dieper naar de aarde, dieper, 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 dieper. Net zolang dat je het idee hebt dat je aan het midden bent van de aarde. En dan ga je dan breder, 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 breder. Op een gegeven moment denk je, dit is genoeg. En dan zet je dat vast. En dan heb je ook veel meer binding met moeder aarde, om het zo maar eens te zeggen. Sommige mensen laten het dan zo. En sommige mensen die halen dan die boom weer, die wortels weer weg. Tegenwoordig laat ik het gewoon zo. Want ik denk van, nou, het is wel goed zo, weet je wel. Dus dat is een hele goede oefening al om voordat je gaat beginnen met een reading, om dat al te gaan doen. Dat is echt een hele goede oefening. Ja, maar dat is eigenlijk ook altijd, ik merk ook echt aan mezelf als ik het eens niet heb gedaan. Of je wilt snel. Ja, precies. Dan merk je ook dat je gelijk, dat ik echt vermoeid raak of het gaat niet zo hoe je het wilt zijn. Je bent dan toch niet helemaal in balans, om het maar even zo te zeggen. Dus ik merk daar ook wel echt verschil in. Ja, want je moet je voorstellen, je werkt met energie. Je werkt met de energie van de ander. Als jij niet geaard bent of niet gegrond bent, dan komt die energie van de ander echt zo in jou. Want die heb je natuurlijk ook nodig. Anders zou je die reading niet kunnen geven. Want je moet natuurlijk wel ingesteld staan op de energie van de ander. Alleen heb je dan, zonder dat je het wil, dat het je energie kost. En dat is natuurlijk in het begin ook wel logisch hoor. Als je beginnend kaartlegster bent, dan is het ook logisch dat je daar moe van bent. Dat is ook echt zo. Alleen kan je dat al wel opvangen met je een eik te voelen.
of je inderdaad een bubbel, hè, weet je, dat je in het witte licht, dat je jezelf in het witte licht zet. Dat is ook een hele mooie, zodat de invloeden van buitenaf niet naar binnen komen. Ja. Wel de energie die je nodig hebt, maar niet dat het jouw energie kost. Ja, ik merk ook echt dat dat bij mij heel goed werkt. Dus ja, precies. Ja. En is het jou al opgevallen dat we het ongeveer hetzelfde truitje aan hebben? Ja. Weet je dat ik daar van tevoren aan heb gedacht? Ik heb nooit een truitje aan. Ik dacht, dat zal wel heel grappig zijn. En ik deze eigenlijk ook niet. Deze ook niet. Deze wordt de tweede keer. Nou, dat is echt geweldig. Ik zit zo te kijken. Ik denk, we hebben hetzelfde truitje. Truitje met zwarte streepjes. Ja, wit met zwarte streepjes. Ja. Leuk. En ik heb daar van tevoren aan gedacht. Ik zeg, dadelijk heeft ze ook zo'n truitje aan. Ik weet niet waarom ik het heb gedacht. En nou, het was me nou niet opgevallen. Dat is heel grappig eigenlijk. Maar goed. Nee, het is precies. Ja. Leuk. Wat ik zelf ook doe. Ja. Is... ik had deze bij de tweedehands winkel gekocht. En dezelfde. En die doe ik altijd aan voordat ik een reading ga doen. Mooi. Ja, zodat het altijd mooie energie is. Ja, zeker als je klanten krijgt die je niet weet welke klant het is. Maar dat de energie altijd goed is en dat je de energie ook gewoon kan ombuigen. Als die niet minder goed is of zo. Of dat je denkt, weet je wel, dat je die dan ook mooi kan ombuigen. Dus dat doe ik tegenwoordig ook. Net wat jij zei met die bubbel. Dat je dan toch in een soort, voor je gevoel echt wel in het witte licht staat. Ja. En ik heb ook wel het idee dat het wel helpt. Dat het echt wel al die dingen bij elkaar helpen eigenlijk wel. Ja, het zijn allemaal net extra hulpmiddeltjes, dat het net wat, ik moet zeggen, ik maak ook eigenlijk altijd een kaarsje eigenlijk al automatisch ook wel aan. En een wierookstokje. Een wierookstokje, oh ja. Ja, want een wierook, wij vinden deze altijd heel erg. Ja, ik heb die ook. Deze blijkt dus een soort zuiveringswierook te zijn. Wist je dat? Nee, dat wist ik eerlijk gezegd niet. Ik gebruik hem eigenlijk wel voor mijn kaartjes regelmatig te reinigen. En ook mijn pendel. Maar ik wist het eigenlijk niet. Ik gebruik eigenlijk altijd een wierookstokje op gevoel een beetje. Welke ik, Deze blijkt dus... En dat, ik wist het echt niet, maar op een gegeven moment hoorde ik dat het dit is dus een zuiveringsspeciaal. Dus die kan je ook voor gebruiken. Ja, je kan natuurlijk daar elk soort wierookstokje gebruiken. Maar deze is dan echt, ik dacht van nou, grappig hè. En welke, jij gebruikt gewoon waar je denkt van, nou dat op dat moment, Ik heb nou wel eentje op een moment, is echt wel een beetje mijn favoriet. Dat is aartsengel Michael, een wierookstokje. En die zijn echt zo lekker. Dat is echt kan je die laten zien? Ik kan hem even pakken, Zie je het? Oh ja. Wat leuk. En die is echt, ik vind dit echt een hele... Ik heb hem ook nog niet zo heel lang, dus dat was ook uitproberen. En waar kun je dat soort dingen kopen? Die heb ik eigenlijk in een spiritueel winkeltje in Stijn toevallig gekocht. Bij een vriendin van mij waar zij woont. En dat is een spiritueel winkeltje. Ja. Maar ik ga ervan uit dat ze wel in meerdere van die winkeltjes hebben. Ja. Dat is een hele goeie, want je hebt natuurlijk ook chakra en aura. Heb je kaarsen en heb je wierook. Maar dit is ook wel een hele goeie om dan inderdaad, want Michael, die is dan zit in het gidsenteam wat ik heb. Maar dat is een hele goeie. En hij is echt super lekker van geur. Ook niet te... ik vind hem heel fijn. Niet te indringend, zeg maar. Nee. Hij is gewoon heel lekker, vind ik. Ik weet ook niet hoe die bloemetjes heet, want dan zal die ook gegarandeerd naar ruiken. Maar het is echt... Als je er zo een foto van wil nemen, dan ga ik sowieso even googlen en zo. En dan ga ik het ook hieronder neerzetten. Zal ik doen. Ja. Zal ik het dadelijk even doen. Maar hij is echt, het is een aanrader.
vader deze. Ja, en die wat jij hebt, die heb ik dan ook. Daar heb ik toevallig een groter doosje laatst van gekocht. Grappig, hè? Ja, ja, maar dat is eigenlijk de basic standaard die ik ook al altijd gebruik. Ja. Doe jij ook met wierook, hoe heet dat speciale zuiveringswierook? Gebruik je dat ook om kamers te reinigen en zo? Ik heb toevallig, ik heb hier ook zo'n schelp liggen, een veer. Oh, ja. En ja, ik kan het ook wel even pakken. Dit is zo'n zakje salie bedoel je. Nou, wij hadden dus eerste instantie, die is dus op. Eigenlijk, dat was zo salie in een witte salie in een buideltje. Oh, mijn partner is eigenlijk vanuit de zolder naar onder gewerkt en ja, doet het huis zeg maar om de zoveel tijd reinigen. Steek je aan en dat blaas je uit of zo? Of steek je aan en dat laat je zo? Hoe doe je dat? Ja, dat steek je aan en je gaat zeg maar van bovenaf van je woning ga je naar onder werken. En dan ga je eigenlijk alle ruimtes eigenlijk door. En ja, toen ik toevallig die dag ook toen ik die wierook heb gekocht van Aerts en Michael, had ik zoiets van ja, ik vind die schelpen vind ik altijd mooi en dan heb je deze. Ja, precies. En daar heb ik die witte salie heb ik nou in zoiets gekocht. En die kun je zeg maar in die schelp leggen dan. Ja. Ik heb hem wel nog niet gebruikt, moet ik zeggen. En, en deze heb ik van een goede vriendin van mij gekregen. Die heeft ze onderweg met wandelen, heeft ze die gevonden. En dan kan ik dus nou de rook, kun je dan zo... En hoeveel salie doe jij in zo'n bakje? In hoeveel salie? Ik moet zeggen, ik heb hem nog niet... Ja, dat is wat ik zeg, we hebben eigenlijk altijd dat buideltje gehad. Die is nu op. Ja. Dus dat moet ik nog even gaan ondervinden. Ja. Dus dat durf ik even niet te zeggen. Maar langs de muren, hè? Zo, ja. En je kijkt eigenlijk alle ruimtes ga je eigenlijk even door. En gewoon om heel eventjes weer het huis te zuiveren en weer even... Ja, dat is ook een goede tip. Ja, ik heb ze ook. Alleen ik gebruik ze voor mijn pendel. Om op te laden en te ontladen. Dus eerst ontladen, dan opladen. Dus ik heb ze ook, maar ik heb ze eigenlijk nog nooit gebruikt om echt het huis te zuiveren. Ja. Dus ik laat altijd die dingen erin die in zitten. Dus volgens mij de hematiet. Dat moet ik even uitzoeken. Dat zo is. En dit is dan die bergkristal met weer op te laden. Ja. Ja, kan je ook in je zak. Ja, mooi. Ja. Even kijken, ik ga even spieken. Ja, wat ik dus zelf doe, maar dat is, ik heb natuurlijk, als je bijvoorbeeld Reiki hebt gehad, of weet ik veel, chakra, en aura healing, of nou ja, je hebt dat soort dingen gehad. Ik heb zelf mijn Hatma healing gedaan en ik heb daarmee een team van mezelf gekregen. 2 teams op een gegeven moment. En toen heb ik er gewoon een derde bij gedaan, zelf. Maar ja, moet je dat zeggen? Om ook dat de invloeden van buitenaf ook niet binnen bij je komen. Maar ook om je natuurlijk te helpen met ja, dat je dingen doorkrijgt. Hè? Je kan natuurlijk of helderhorend zijn, of helderziend, of voelend, of ruikend. Ja, het kan echt alles zijn. Maar ja, dat bepaalde, bijvoorbeeld helderhorendheid, dat je gewoon dingen hoort, of helderwetend, dat kan ook. Maar dat helpt ook enorm. Maar dat helpt ook niet alleen maar om dingen echt te weten, of achter dingen te komen van de ander. Maar ook om zelf ja, goed, zeg maar stevig te zijn voordat je al begint met een reading. Okay. En want Vera heeft het natuurlijk over van nadat, maar je kan beter eigenlijk al voordat. Dus voordat je begint al allerlei dingen doen, zodat je ook ja, wat rustiger bent en dat je ook echt niet zo moe bent na afloop. Oké. Heb jij wel eens een klant waarvan je, ja, daar kunnen ze natuurlijk zelf niks aan doen, maar die best wel veel energie zuigt? En dat je daarna denkt, oké, dat je daar ook een soort remedie voor hebt van, oké, dat kan ik doen om dat weg te krijgen.